reuze Tyrannosaurus Rex rent achter de Triceratops aan. Waar ga je heen, opa? Sst! Oma heeft een opruimbui. Ik blijf bij haar uit de buurt. De mega Tyrannosaurus Rex zwiept met zijn staart en brult. Ah, zo! Daar ben je. Precies de jongen die ik zocht om me te helpen met de was. De was? Ja, met dit weer droogt alles heel snel. Dus ik ga de lakens wassen. Maar, het spijt me, oma. Elsie komt zo spelen. Ze kan er elk moment zijn. Aha, precies de jongen die ik zocht om mij te helpen met de was. Nou, luister, ik wou net... Geen smoesje, schat. Kom maar mee. Ik ben groter dan jouw Triceratops. Miljard jaar geleden was mijn Triceratops zo groot als een boom. En hij had alleen blaadjes. Mijn Tyrannosaurus Rex was nog groter. Hij was net zo groot als mijn huis. Een dinosaurus zou niet eens in jouw tuin passen. Zijn kop zou hier liggen en zijn staart zou in het park liggen. Ik vraag me af hoe dat is als je zo groot bent als een huis. Stel je voor dat je zo lang bent dat je puntje van je staart niet eens kan zien. Ik heb een gaaf idee, Elsie. We gaan een dinosaurus maken. Hier, bij mij in de tuin. Hoe? Met heel veel kartonnen dozen. Opa heeft er zat. Hij wil ons vast wel helpen. Kom op, we gaan zonk bouwen. Wie is zonk? Onze reuze dinosaurus. Dank je, schat. Hierheen, Elsie. Ik weet niet wat ik zonder jou had moeten beginnen. Graag gedaan. Begin maar met deze. Ik heb erachter nog meer staan. Volgens mij staan er ook wat dozen in mijn kamer. Ik ga naar huis om een stofje uit te zoeken als de huid verzonk. Oeps. Je kunt een hele kudde dinosauriërs bouwen met deze bergzoo. Dank u, opa. Ik heb ook wat dozen. Mooi, we gaan beginnen. Oh, maar voor de veiligheid werk ik wel aan de kop en nek van Zonk. Dan kun jij je storten op zijn rug en poten. Oké, opa. Dat zijn Zonk's billen. Tada! Kijk eens wat ik heb. Ik denk dat we iets meer stof nodig hebben voor onze dinosaurus zoo. Heeft u nog een lapje stof in een schuurtje liggen, opa? Waarschijnlijk. Dit kan van pas gaan komen. Iets hoger, Zoe. Nee, iets lager, opa. Dat wordt niks, Zoe. Nu is zijn hoofd niet bedekt. En nu zijn zijn billen ook niet bedekt. Kijk, ik heb stekels gemaakt voor Zonk. Wat goed van je, Elsie. Gelukkig vond ik je kussen, hè, Zoe? En dit laken. Jammer dat er niet iets groter is. Oh, kijk, mam. Een dinosaurus.
is die groot. Oeh, hij is eng. Hij is niet eng, opa. Hij zonk. De superreuze dinosaurus. Zoe, opa, etenstijd. Oeh, dat is mam. Naar binnen, Zoe. We mogen haar niet laten wachten. Mag Elsie bij ons blijven eten? Alsjeblieft. Maar natuurlijk. Maar ga het wel eerst even aan je moeder vragen, Elsie. Ben zo terug. Niet weggaan, Zonk. Wij zijn straks weer terug. Wisten jullie dat de vleesetende Tyrannosaurus Rex zo groot was als een Brontosaurus? En ze aten alleen maar groentes. Dat wist ik helemaal niet, Sue. Dus, als ik alleen maar sla eet, word ik dan net zo groot als een Diplodocus? Ik denk niet dat je net zo groot wordt, Elsie. Maar groente is zeker heel erg gezond. Luister eens, schatjes. Dinosauriërs bestaan niet meer. Dus eet je bordje leeg voor het koud wordt. Dinosauriërs leefden miljarden, miljarden jaren geleden. Maar nu zijn ze uitgestorven. Wat een slimme kleine zebra's zijn jullie toch? Nou, het is een heel interessant onderwerp, opa. Daar zeg je me wat. Oké, dank je, liever. Dat was verrukkelijk. Dat vind ik nou ook. Dank je. Oh, sorry hoor. Ik moet de was binnenhalen voor het donker wordt. Het andere laken. Oh, goeie grutjes. Ik heb spannend nieuws. De dinosauriërs zijn niet weg. Er staat een mega grote in onze tuin. Niet bang zijn, oma. Dat zonk. Hij is fantastisch. Hoe is hij nou ooit in onze tuin terechtgekomen? Wij hebben hem gemaakt. En opa hielp. Wist je niet dat de reuze dinosaurus een van mijn beste lakens aan heeft? Echt? Ik vond hem op het gras. Die is vast van de waslijn gewaaid, denk ik. Of... misschien heb ik hem er wel afgetrokken toen ik met al die dozen aan het sjouwen was. Ik heb er geloof ik op gestaan, opa, toen mijn hoofdkussen viel. Tja, het spijt me, maar ik wil hem wel terug. Als jullie dit laken voor mij wassen, dan beloof ik dat ik iets anders zal vinden. Mag ik hem uitspoelen? Allicht, doe maar zo. Hij is nog schoner dan het laken dat papa had gewassen. Niet tegen oma zeggen, hoor. Straks staan we de hele week te wassen. Goed gedaan. Hij is zo goed als nieuw. Alsjeblieft. Dit lijkt me geknipt voor jullie reuze dinosaurus. Zonk is nog veel leuker met al die bloemen. Kijk. Het lijkt net alsof Zonk door de tuin aan het lopen is. Misschien gaat hij naar binnen om bij je te logeren. Als ik hem was, zou ik in de tuin blijven staan. Maar het is vast leuk om Zonk als logeetje te hebben. Niet als je oma hem als eerste ziet. Hoezo, opa? Dan laat ze Zonk alle lakens wassen.